It's all I wanna do. Yo, ik ben Chesto en welkom bij weer een nieuwe video hier op mijn kanaal. En vandaag spelen we Call of Duty Advanced Warfare en we gaan een potje team damage op de map Green Band spelen. En ik ga spelen met de HBR3, omdat het gewoon echt een superman en ook echt een fucking chill wapen is. Dus we gaan kijken wat we kunnen gaan doen. Ik hoop dat we een beetje chill kunnen gaan en ja, hier is aan mijn klas. Dit is hem, dus als je hem over wil nemen heb je nu even snel de tijd om een schietje te maken. Let's go! Even snel hier gaan muten. Oké, let's go. Ik heb over 6 minuten heb ik een Orbital Care Package, een Elite. Dus dat is wel chill. Oh, ik ben gestunt. Dus we gaan even kijken of het potje 6 minuten gaat duren. Als het geen 6 minuten duurt, dan moet ik nog even wachten tot het volgende potje. Dus dan zien jullie niet meer in deze video. Oh, teammate heeft hem al. Oeh, sex kills. Oh kut, 2 man tegen me. Ja, daar kon ik niks tegen doen. Dan moest ik de ene keer en dan had ik alsnog dood gegaan, dus boeien. Daar zit er wel een, dat weet ik wel. Ah, die is gekillstield. Kut. In mijn rug! Wow, jij bent gerekt, man. Jij ook best wel. Dit is dus slim gemaakt, maar gebruik maken van je exo. Ja, die dacht dus dat ik nog een keer de lucht in sprong. Oh, fuck. Hij sluit er gewoon even. Oh. Dat wapen ziet er best nog wel goed uit. Ik heb hem wel eens vaak gebruikt, maar toen ging hij echt bij mij alle kanten op. Heeft hij een beet? Oké, ik pak hem even op. Ah, niet verkeerd. Oh, fuck. Als ik daar niet bleef hangen, dan had ik gewoon mijn UAV binnen gehad. Ja, we gaan best wel lekker, geloof ik. Hoe verstaan we? 13 om 3. Oh, mijn aim ging een beetje af. Ik weet dat ze in mijn rug zitten. Ja, en neem mijn andere rug. Ja, ik heb 2 ruggen vandaag, maar... Dat was best wel een domme opmerking van me. En mijn rug, jij mijn andere rug. Jij maar 1 rug, maar goed. Vandaag had ik er even 2, jongens. Ja, links van me. Ik heb een kriebel aan mijn neus. Oké, hier heb ik gewoon geluk gehad. En de enemies hebben UAV, dan maak ik aan jou. Ik heb low profile aan staan. Ja, als het goed is, spannend, je bent allemaal kriebel, jongen. Ah. Zo irritant als je aan het gamen bent en je hebt kriebels. Ik denk wel het kutste wat je kan hebben. Wacht hier. Kut! Ik dacht die ene laat ik maar even door en dan draait me om, maar ik had geen ammo meer. Yo, even jongens. Ah, oh, dit is zo scheid irritant. Echt kriebel aan je neus. Ik heb het nooit echt. En altijd als ik precies... Als ik ga opnemen of ik heb een hoge streak of iets, ik krijg altijd kriebels. Ik zweer het je. Dat is echt gewoon ja, scheid irritant. Er ligt er daar nog één. Wow, die had ik eventjes. Mooi. Kom op jongens, we gaan dit wel even snel winnen hoor. Dan ben ik ook weer blij. Ik weet alleen even niet waar ze zitten nu. Hier. En daar. Ah, die kon ik niet oppakken. Shitties. Oké, okay, let's go. Oh, hier zit er één. Nu niet meer. Daar zit er één. Nu ook niet meer.
van een center gun, maar die... Die is kapot nu. En er zat er daar ook nog één. Kom op, nog 30 kills jongens, en dan is het potje afgelopen. Ik vind het wel chill dat ze dit nou naar 100 punten hebben gedaan. Want dan duurt het tenminste wat langer. Dan moeten ze bij elke Call of Duty doen. Dus ook bij Black Ops 3 die uitgekomen. Dan ben ik wel blij, want dan krijg je meer mensen... Die ook eens een keer team damage gaan spelen in plaats van domination. Want... Ah, het is piekies, kut. Maar, bijna nu iedereen speelt of team damage... Of domination. Dus we moeten gewoon even weer een nieuwe leuke game mode gaan bedenken. In Black Ops 3. Dus ik hoop in Black Ops 3 ook dat Demolition terugkomt. Oh, hij is al gedood. Want dat vond ik ook een leuke game mode. Niet om te spamtrappen. Ja, je kan wel lekkere scores neerdroppen als je spamtrapt. Maar gewoon omdat je daar lekker veel kills kon oppakken. Je schries werkte altijd goed. Dus als je een sentry gun aan had staan. Was je zwaar OP. Want dan zet je die gewoon in die span. En je centricus pakt de kills en dan heb je gewoon makkelijk een 100 plus. Dus ja, dat vond ik wel chill. Ik hoop dat dat ook gewoon weer terugkomt. Ze hadden het ook in deze kop terug moeten brengen. Met de variable kills die we killstreaks. Dan had je natuurlijk ook zieke scores kunnen droppen. Ik heb ooit al een 100 plus gedropt op dit spel. Ah, ik ben dood. Ik ben dood. Of toch niet? Kijk die care package, roep gewoon in. System hack. Oh, dat is gewoon, ik heb de final kill cam. Er zaten dus 3 perks in, zoals we zien. Lightweight, extra overcharge en flag jacket. Maar in ieder geval, we hebben gewoon 38-11 als eindscore. Dus mocht je genoten hebben van deze video, laat alsjeblieft je blauwe duimpje omhoog achter. Dat helpt me natuurlijk enorm. En ik hoop jullie ook te gaan zien bij een van de volgende video's. Zoals ik had gezegd, mensen, tot de volgende keer. Later.